De ijzervlechters die meewerken haar onder de centrale as krijgen haar een achterstallige leen. Dat is afpraat tussen deputaire Sietske Poepjes en de ondernemerscombinatie Nijendaam. Verleden weken bleek uit een rapport van de arbeidsinspectie dat inhierde ijzervlechters vaak 14 te min betalen krijgen. Vakboen FNV bracht dat naar boeten en drong er bij de provincie op om maatregels te nemen. En dat is Nodien. Ik ga aan de ondernemer vragen, de haatoonnemer, los dit op. Want dit is een verantwoordelijkheid van jou als ondernemer naar jouw werknemer staat. Of mensen die voor een ondernemer werkje. En dat mensen te min uitbetalen, dan moet dat oors. De haatoonnemer had mij verzekerd en hij weet er best wel van schrokken dat dat plak financieel. Zowel het FNV en de provincie gaan ervan uit dat het nog regelen wordt. Maar ze hoorden de situatie goed in de gaten. Dit doggen wij dus al bij de oren provinciale infrastructuur, want we hebben meer dieken in Friesland waar ontbouwd wordt. Of vanaf Vlient hier simmer, te geren met de FNV, die altijd heel goed opkomt voor de mensen die kwetsbaar binnen. En de provincie, die dat ik doet, zorgen wij er nou van, waar zou het nog beter kunnen.